Goedemorgen jongelui, welkom weer bij een nieuwe week. Een korte week, want de maandag die hebben we al gehad, die waren we al lekker vrij. Ik hoop dat jullie genoten hebben van je vrije dagen en dat je ook echt even vrij genomen hebt. We gaan deze week weer volop aan de gang. We hebben weer een nieuw programma. De crisis duurt voort en je ziet allerlei wisselende berichten om je heen. Aan de ene kant zeggen de mensen dat het wat minder wordt, dat het wat afvlakt, dat is de beroemde term op dit moment. En aan de andere kant zie je dat er toch nog wel steeds mensen besmet raken en toch nog wel steeds mensen overlijden, helaas. En onze aandacht gaat natuurlijk ook uit naar die gezinnen die op een of andere manier met corona te maken hebben. Misschien ook wel in je naaste omgeving. Die de ziekte in de familie hebben of misschien zelfs wel een overlijden te betreuren hebben. We gaan deze week nog normaal werken. Volgende week komt de minister-president met de nieuwe maatregelen. En dan horen we of we na de meivakantie weer met elkaar in de klas kunnen gaan werken. Of dat we dit moeten door laten duren tot, we weten eigenlijk niet eens tot wanneer. Maar dat wachten we eerst maar even rustig af. Deze week, wat hebben we in het programma? We gaan in het programma Junior Einstein wat vaker gebruiken. En jongelui, ik blijf toch zien dat een aantal kinderen van jullie dat programma niet opzoeken. Je hebt van mij een inlogcode gehad, je hebt een wachtwoord gehad. In het weekprogramma staat de link naar het programma er weer bij. We gaan hem gebruiken voor begrijpend lezen. En er zijn zelfs meeste juffen die zeggen van nou, een nieuwsbegrip werkt zo lastig met al die stencils die gekopieerd moeten worden. Mensen hebben geen printers enzovoort. We gaan het vervangen door Junior Einstein. Ik ben daar een beetje bang voor. Vooral als ik zie dat toch heel veel kinderen Junior Einstein een beetje afraffelen. 1 minuut 23 over een tekst van 16 vragen. Jongens, we weten allemaal als we elkaar recht in de ogen aankijken dat dat niet kan. Het gaat niet om het lijntjes vol knallen. Het gaat om de vaardigheid te krijgen. Ook met rekenen gaan we Junior Einstein wat vaker gebruiken in plaats van de rode weektaak. Dus je ziet het ook deze week in het programma. Het rekenprogramma is deze week redelijk rustig. Het is allemaal getallen bewerken. Ik maak wel filmpjes, maar ik denk dat de meeste van jullie het programma zonder al te veel problemen kunnen doorlopen. Taal gaan we een herhalingsprocedure in. We gaan vandaag starten met de herhalingsles. Normaal doen we dat samen, nu doe je hem alleen. Als ik tijd heb, dan ga ik een klein stukje film daarvoor online zetten. Maar ik denk dat jullie de opdracht gewoon wel kunnen maken. Om 11:30 hoop ik jullie dit keer wel te zien. Vorige keer zagen jullie alleen mij in de live gebeurtenis. Maar het is nu de bedoeling dat ik ook jullie zie. Ik ga jullie om 10:45. 10:45, let goed op, een linkje sturen via de mail. Dat linkje kun je dan aanklikken. En als het goed is, kom je dan rechtstreeks in het gesprek. Want dat gesprek ben ik dan al begonnen. Dat gesprek staat al open. En dan kom je rechtstreeks in het gesprek. En dan wil ik even een rondje maken. Even aan iedereen van jullie vragen. Hoe gaat het tot nu toe? Wat ben je aan het doen? En welke problemen heb je? Waar kunnen we eventueel nog iets aan veranderen? In de tussentijd, het spellingdicté is al... tegen de tijd dat deze video online staat, zal het spellingdicté er ook wel zo'n beetje zijn. En dan kun je dat gaan maken. Voor de rest vraag ik weer aan je om zo'n 2,5 uur per dag aan het werk te besteden. Vandaag zal het niet zo moeilijk zijn, want als ik naar buiten kijk, zie ik dat het weer niet zo heel erg super was. De vogeltjes ging voeren vanmorgen, bleek het toch gewoon best koud te zijn. Dus vandaag zal het niet zo moeilijk zijn. Van de week wordt het gewoon weer wat mooier weer. Goed, ik wens je heel veel succes vandaag. Ik hoop je om 10:45 vanochtend te zien en te horen. Ik wens jullie een hele goede dag. Doe ook de groeten aan je vader en moeder. En als je nog iets te vragen hebt, pak de app, kom video bellen en dan lossen we het met elkaar op. Veel succes vandaag.